als hij oppraat. Alléluia. Dat God u zegent. Amen. Amen. Anderen die wij willen horen. Kan ook veel vandaan. Amen. Amen. Ik hou zoveel vandaan. Et j'aime sa façon d'être. Ik hou manier van zijn. Ze is ingewikkeld als je niet weet. Als je dichtbij komt, is het gewoon. Alléluia. Amen. C'est une femme de caractère. Ze is een vrouw van karakter. Elle a créé ma personnalité. Ze kan haar eigen persoonlijkheden creëren. Comment que na salle étude, hein? Ik heb een studie. Alléluia. Elle a créé ma personnalité. Elle sait dire non quand il faut dire non. Ze hebben nee te zeggen wanneer nee te zeggen. Ze gaat niet van af en naar achter. Daarvoor zegt ze nee, nee, nee. Ik ben daar niet blij mee. Oh, que le Seigneur soit béni. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et j'aime sa façon d'être. Sa fidélité. Sa persévérance. Elle va nous transmettre une chaleur. Parce qu'elle est tellement persévérante. Elle est tellement fidèle. Moi je dirais que le modèle. Alléluia. Donc, on a toujours yamba. Allo kota kanase atongoli kutole. Très flatté de cette présentation. Ik ben zeer gevleid voor deze Vous savez, des voorstelling. fois vous marchez, vous savez pas qu'il y a des gens qui vous regardent. Vaak wonderen jullie, weten niet dat mensen naar je kijken. Des fois vous ne savez pas qu'il y a des gens qui vous regardent, qui vous contrôlent. Vaak weten dat mensen naar je kijken en dat je Vous savez pas que vous êtes l'agenda de certaines personnes. Vous êtes l'agenda de certaines personnes. Dat je een agenda bent voor een bepaalde persoon. Je sais pas, peut-être vous avez un téléphone à mon. Misschien ben je een telefoon van een persoon. Mais je vais commencer ceci. Maar ik wil hier zo beginnen. Toute personne qui est ici est un modèle pour quelqu'un. Toute personne ici présente, en bien ou en mal, tu es un modèle. Iedere persoon die hier is, goed of slecht, je Mais bent de fois ton mal que tu fais, vaak het slechte wat je doet. enseigne l'autre. Amen. C'est aussi un modèle. Dus dan ben je een Nous model. allons prier. Laten we met z'n allen gaan bidden. Seigneur, nous te disons merci parce que tu es Dieu. Merci pour cet instant où tu nous as fait grâce d'être ici pour parler de ta part, Seigneur. Seigneur, ma joie est que j'ai vu une cohérence, Saint-Esprit, de ce que tu as fait entre nous les femmes. Nous ne sommes pas concertés pour parler de ces messages. Nous avons juste reçu un thème, mais tu nous as conduits de façon cohérente, oh Dieu, pour montrer réellement que tu es là. Tu veux voir une femme devenir modèle si elle ne l'était pas, Seigneur. Pour celle qui est modèle, qu'elle devienne encore plus modèle, mon Dieu. Je bénis ton Saint-Nom, Seigneur, Saint-Esprit de Dieu. Si suis-je moi, oh Père éternel, qui hier autrefois, j'étais derrière, oh Dieu. Comme a dit ta servante, tu as pris par terre, tu as remis à la place qu'il fallait que ce soit. Je bénis ton Saint-Nom, Saint-Esprit. Prends contrôle de toutes choses. Laisse que seul le nom de Jésus soit glorifié. Oui, qu'une femme s'efface, qu'une intelligence s'éteigne, que ton esprit seul se mette à parler à son peuple. Parce que ce peuple t'appartient. Tes peuples, Seigneur, tu connais la soif, tu connais le problème, tu connais le souci, tu connais quel est le modèle qui doit être chacun d'eux. Oui, nous bénissons ton Saint-Esprit. Merci pour ta présence, Saint-Esprit. Merci Jésus pour ton nom. Merci Seigneur pour cette opportunité. Merci pour la protection de Christ. Merci pour le sang de Christ qui nous couvre maintenant. Merci pour le sang de Jésus qui couvre l'intelligence de quelqu'un ici, mon Seigneur, afin de recevoir l'enseignement. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Comme moi, je vais d'abord commencer par dire ceci. Ik wil beginnen door te zeggen. Pasteur Samy, merci beaucoup. Pastor Samy, dank je wel. Vous savez,
Les gens disent, mais Samy, merci. Mensen zeggen van, oh, iedereen die naar voren komt, zegt Samy, dankjewel. Maar als we dankjewel zeggen, het is omdat deze man, non, il nous a convaincus. Hij heeft ons overwonnen. Je ne sais pas pourquoi est-ce qu'il a cru. Ik weet niet waarom hij Mais geloofde. je ne sais pas sur quoi il s'est basé. Ik weet niet op wat hij Mais baseerde. est-il que moi, depuis que je suis à ses côtés, Maar sinds dat ik naast hem j'ai sta, retrouvé certaines choses que j'avais perdues. ik heb bepaalde dingen bevonden wat Vous ik avez vu, il y a verloren. la nature peut transformer une personne. Weet gij, de natuur kan een persoon Les choses que tu transformeren. vis, De dingen wat je les ziet, choses que tu rencontres de dingen wat je dans ton tegenkomt parcours, in jouw weg. mais ça peut te faire un trop dedans de toi. Het kan jou anders maken. Tu deviens une autre Interne. personne quand tu es face aux gens. En dat je iemand anders wordt Mais wanneer je Dieu, single bent, maar God qui t'a créé, die jou verschaft. Op een dag, il enverra quelqu'un hij zou iemand pour sturen te dire que sors de là où om tu te es. zeggen van ga weg van waar jij bent. Ga weg daar waar jij bent. Ga weg daar waar jij Père bent. Samy, que Dieu te bénisse. Vader Samy, dat de Heer u mag zegenen. Tel que je suis. Zoals ik ben. Bien-aimé, 50 fois on fait la poitrine. En op mijn borst On slaan. compte aan een feest in Amsterdam. Je gaat een feest in Amsterdam. Oh, pas het trésor. Nana mona ngana otes kamo. Wie heeft mij wel eens gezien en Peut-être beaucoup gepredikt? parmi vous, c'est pour la première fois qu'ils vont m'écouter. Misschien velen van jullie het is de eerste keer dat jullie mij zullen À horen. cause de la télé. Maar door het Mais door la de pauvre tv. apporte une fête. Ik kom ergens binnen op een feest. En zelfs de persoon van het feest zal een vuur ontvangen die ik zal ontvangen. Ik zeg jullie de waarheid. On est même gêné. En soms ben ik verlegen. Oh, die trekt daar, moeder trekt daar. En opeens goed die persoon, die andere persoon, en dan wordt die andere persoon jaloers. Ik zeg dankjewel, dat de Heer u mag zegenen. Sans toutefois aller loin. Om niet ver te gaan. Mais je savais que je devais être une prédicatrice. Ik wist dat ik een spreker zou zijn. Parce que c'est pas l'honneur, on le sait. Maar het is een eer wat wij weten. Des fois, on n'attend pas que quelqu'un te dise qui tu es. Vaak moet je niet wachten afwachten wat de Heer wat mensen zullen zeggen. Hetgene wat je zal zijn is de Heer wat Même pas les circonstances. En niet eens de Même pas les omstandigheden. dons. Niet Mais eens de c'est Dieu qui te tijd. dit. Maar het is de Heer die tegen jou zal zeggen wat je zal Je zijn. savais que je étais une prédicatrice. Ik wist dat ik een spreker zou zijn. Mijn moeder man die zei gisteren, we gingen een wc Mais dans les schoonmaken. toilettes, Maar in de je wc's dis attends. zei ik even wacht. Oh jij, spreek jij even. Ik ga even horen. Ik ben een lid. Jij bent een lid. En jij spreekt. En jij bent een lid. En vandaag ben ik met mama Mami op het podium. Na 10 jaar. 10 jaar. Mais écoutez, Maar luister. je suis arrivée à l'église des Rochers. Ik ben gearriveerd in de gemeente van La de première des rots. pierres que j'ai posées, je l'ai dit, En de eerste steen die ik heb geplaatst, ik heb c'est ce que je suis. Ik heb geplaatst wie ik ben. Faire le ménage, Ik deed schoonmaken, décorer, decoreren. laver les choses. En ik ging Je dingen n'étais pas venue schoonmaken. à les Rochers pour être pasteur. Ik kom niet naar de kerk het rots om een Je savais pastora même pas te que zijn. c'était pasteur. Maar vandaag ben ik een pastora. Je ne savais pas. Ik wist het niet. Un jour, Op een dag Dieu m'a mis à côté d'un homme. heeft de Heer mij gebracht naast Avant, een il man. était juste un ami. En voor was ik eerst Je een l'ai vriend. rencontré à côté de maman mamie. Ik heb hem Je bevonden l'ai naast trouvé avec maman mamie. Ik heb hem bevonden naast Ok, mama comme Mami. j'étais aussi maman mamie. Maar omdat ik naast mama Mami was, Comme Esther ne savait pas que zoals quand elle Esther, était, want Esther die wist c'était niet wat pour er aller dans aan l'église en mariage. En dit is om aan te laten Non, si je ne huwelijk. savais pas qu'en Ik wist niet omdat ik naast mama Mami C'était was. pourquoi je suis En dit is wat ik maintenant. moest zijn naast die Qui va persoon. faire de moi ce que je Die voor mij suis. zal zijn wie ik ben vandaag. Pasteur Jeanne, Pastor Jarin. il y a trop à dire pour vous. Er is veel te zeggen over Même u. Rotterdam le sait. Maar zelfs Rotterdam Holland weet le het. sait. Nederland weet Mais un het. jour, Maar op een dag nous comprendrons heb jij pourquoi Dieu begrepen m'a placé à votre waarom de Heer Mais mij la in chose heeft qui m'a le geplaatst. plus attiré sur cette Maar homme, hetgene wat mij meer heeft c'est getrokken qu'il a is fait de moi vandaag. ce que je suis aujourd'hui. Hij heeft van mij gemaakt wie ik ben vandaag. Het was zijn heiligheid. Pasteur Jaïka. Laat de mensen vragen wie Pastor Jarin van vroeger kende. Moïse a cosa. Moïse die ligt voor. Parce que c'est son coup de l'occasion. Pastor Jarin, als je hem tegenkomt van Maar de kijk Mozes tegenkwam. Hij had een baard. Als je in de auto zat. Oh, mon soul a Begon met die spieren gaan niet praten. Toen hij laat je zo doen, en dan le reste. De hele weg lang was hij alleen maar de tong aan het spreken. Dus ik vroeg me af, is je woont daar de hele weg naar beneden neerhoudt? Ik zeg u de waarheid. Dat is degene wat na heeft gevoeld om te zijn wie ik ben vandaag. Jullie wachten mensen. Dat mensen maar degene die kan zeggen, om de bewijs te brengen. Waarom? Het is omdat ik naast deze La man was. sainteté de cet homme. Het is de heiligheid van deze man die mij ook heilig heeft gemaakt. Alléluia. Amen. Que Dieu te bénisse, papa. Dat de Heer je Le zegen chemin vader. encore là, bientôt on va finir. Alléluia. Bientôt on va finir le mariage. Papa, nous sommes moi, papa, tu me donnes la Elke vader heeft een kind om te sturen naar de huwelijk. Jullie moeten niks van ons verwachten. Halleluja. Amen. Que le papa, que Dieu vous bénisse. Laat de Heer je zegenen.
Que vous soyez ici, c'est une grâce. Dat jullie hier zijn, is genade voor ons. Laat de Heer ons zegenen. Vaak, vele van jullie komen elkaar niet tegen. Maar jullie hebben alleen maar gehoord hoe ze gekomen. Laat de Heer jullie zegenen. Et je bénis tous les étrangers qui ne sont pas du Congo ni de l'Angola. En ik zegen iedere persoon die niet van Congo is of van Angola, maar die hier aanwezig zijn. L'affaire de Dieu, c'est mama qui l'a tes amants à Lola. Want de werken van de Heer gaat niet om het bloed of het cultuur, maar het gaat om de hemelse. Alléluia. Amen. Que Dieu nous bénisse. Laat de Heer jullie zegenen. Alors nous allons entrer dans notre thème. We gaan binnen in onze thema. Nous sommes en train de parler de la femme modèle. We spreken over de modellenvrouw. Je suis sûr que beaucoup quand ils ont entendu parler de la femme modèle. Jullie hebben zeker gehoord over de vrouwenmodel. En vaak, misschien hebben jullie gezegd, oh paas, jullie dachten zeker dat die thema was misschien voor de klederij. Maintenant, c'est pas ça. Maar dat was het niet. Dat is Moi, je pense que l'homme de Dieu, want man van God, tu sais, juste inspiré, die heeft geïnspireerd. par rapport à toutes les femmes qu'il a rencontrées. Door alle vrouwen die hij heeft gevonden. Hij heeft gezien dat die vrouw daar, iedereen heeft zijn Tu peux deel. être un modèle quelque part. Dat ze een model kunnen zijn ergens. Alléluia. Amen. Nous allons lire la Bible. Laten we even de Bijbel openen. La femme modèle. De vrouwelijke model. Tout à l'heure, quand maman Julie a approché, j'ai dit, hé, maman. Toen mama Julie aan het spreken was, dacht ik, oh mama Julie, jij ook hè? We hebben niet eens gesproken van wat zou ik preken, wat ga jij preken? Maar de dingen wat mensen hebben gezegd, en het is samen, het is samengevoegd. En de Heilige Geest doet zijn werk. Moi, je voulais parler de la femme modèle à la fin du temps. Ik wil spreken over de vrouwelijke model in de eindtijd. Parce que nous sommes vraiment à la fin du temps. Want we zijn in de eindtijd, zoals mama Julie heeft gezegd. Mama Julie heeft gesproken over openbaring. Ik ga even naar de terug. Alléluia. Alléluia. Nous allons lire Exode, le verset 2 d'abord. We gaan lezen het boek van Exodus hoofdstuk 2. Oui, je vais lire le verset 1. Vers 1. La Bible me dit ceci, je lis au nom de Jésus. Amen. Un homme de la maison de Lévi avait pris pour femme une fille de Lévi. Cette femme devint enceinte, elle enfanta un fils. Elle vit qu'il était beau. Elle me dit beau. Zeg even goed. Et elle la cacha pendant 3 mois. Ne pouvant plus le cacher, elle prit une caisse de jonc qu'elle a enduisie en boutil et de bois. Elle y mit l'enfant et le posa parmi les réseaux sur le bord du fleuve. La sœur de l'enfant s'étint à quelque distance pour savoir ce qui lui arriverait. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner et ses compagnes se promenèrent le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu de roseaux et elle l'envoya à sa servante pour la prendre. Elle l'ouvrit et vit l'enfant. C'était un petit garçon qui pleurait. Elle en eut pitié et elle dit, c'était l'enfant des Hébreux. Alors la sœur de l'enfant, elle dit à la fille de Pharaon, veux-tu que j'aille te chercher une nourrice pour femme des Hébreux pour allaiter cet enfant? Va, lui répondit la fille de Pharaon. Elle et la jeune fille alla chercher la mère de l'enfant. Elle et la fille de Pharaon lui dit, emporte cet enfant et allaite-le-moi, je te donnerai ton salaire. J'ai béni le Seigneur parce que les femmes qui sont passées ici ont déjà expliqué. Ik bezegen de Heer, want de vrouwen die hier zijn geweest, die hebben al uitgelegd. Qu'est-ce que signifie femme? Wat de vrouw laat zien. Qui est différent d'une jeune fille. Wat is het verschil van een jonge dame? Ze kan volwassen zijn. Elle est prête à s'occuper d'un mari. Ze is misschien in staat Elle réfléchit comme une petite fille. Of misschien als een klein meisje. Ils ont parlé du modèle. Ze hebben gesproken over een model. C'est quelque chose qu'on peut représenter, qu'on peut copier, imiter. Iets wat je kan kopiëren, wat je kan imiteren. Mais maintenant, ça sert plus à rien que je donne ces définitions. En dat zijn de definities. Alors nous avons entendu la première intervenante qui nous avait parlé. We hebben gehoord de Jésus-Christ comme le modèle du tabernacle. Jezus Christus is een model van het tabernakel. Et maman Mamie nous a parlé que maman Mamie heeft gesproken. La femme modèle, c'est celle qui voit. Is de persoon die elle fait une chambre haute. Ze maakt een hoogste kamer. Elle nous a expliqué toutes ces choses. Ze heeft een ding, ze heeft maman Julie vient de nous dire ici. En maman Julie is ons komen la femme modèle. Over een vrouw model. Qui a la couronne. Een vrouw la connaissance. De wijsheid. Mais à cela je voulais ajouter ceci. En daarbij wil ik bijvoegen. Que la femme que nous
venons de voir ici, nous avons lu l'histoire de deux femmes. Premièrement, c'est la mère de Moïse. Deuxièmement, c'est la femme de Moïse. Mais la mère de Moïse, un jour, comme toutes les femmes, elle est tombée enceinte. Mais avant cela, elle avait déjà deux enfants, Myriam et Aaron. Et quand elle eut le troisième enfant, il y avait déjà une loi. Bien, il y a d'autres enfants qui sont nés. Ils n'ont encore rien fait. Ils n'ont aucun projet. Mais il y a déjà une loi qui les attend. Une loi qui veut les limiter. Moïse était le cas. Avant sa naissance, il y avait déjà une loi qui disait que cette histoire doit être éteinte. Mais la Bible me dit ceci. Quand sa mère le regarda, il dit, oh, il est beau. Et bien, mais je crois que ce n'est pas seulement la beauté physique qui a fait cet enfant. Non, mais c'était aussi une beauté spirituelle. Ses parents ont senti, ils ont vu que cet enfant, comment il se met à son tour, comment il se met à son tour, que on a ébima, veut dire qu'il y a quelque chose, veut dire qu'il y a quelque chose. Et qu'est-ce qu'elle va faire? Elle va cacher l'enfant. Mais je crois que pendant que Moïse était caché, Moïse devait être circoncis après 8 jours. Et pendant qu'il était caché, il devait supporter la douleur de la circoncision. Il devait supporter plein de choses que d'autres enfants n'ont pas eues. Mais ce qui est étonnant, la mère de Moïse a pris les risques. La mère de Moïse, elle a surpassé la loi des pharaons. Oui, mais je vais dire à une femme modèle aujourd'hui, il est temps à la fin de temps que toi, femme modèle, que toi, église modèle, que tu surpasses certaines lois, que tu surpasses certaines limites, que tu surpasses certaines limitations. Oui, certains enfoutements, il faut que tu apprennes à aller au-dessus de cela. Elle a pris un risque. Mais la femme de fin de temps, tu vas prouver ton modèle à la façon de prendre les risques dans certaines choses. Dans des choses où tu sais que Dieu est avec toi. Dans des choses où tu sais que Dieu est d'accord avec ce que tu es en train de faire. Tu ne dois pas attendre. Tu ne dois pas attendre. Et la Bible de Moïse, on le cache. Ce qui est encore étonnant, la sœur de Moïse. Bien, mais la sœur de Moïse, c'est le même, c'est un enfant qui est né de la même femme. Ze was een dame die geboren was aan dezelfde baan. Mais cette fille-là, deze jonge dame, elle est allée malin. Ze ging langzaam. Pour surveiller. Om te volgen. Mais d'où est venue à cette fille l'idée, à son âge, wat was haar idee in haar leeftijd met broertje? Va se noyer. Die gaat naar vérifier. En ik moet even kijken. Bien, mais regardez une femme modèle. Maar geliefde, kijk naar de moderne vrouw. Cette femme de la mère de Moïse. Deze vrouw, de moeder van Mozes. À son temps, in haar tijd, elle a bien éduqué ses enfants. Had ze haar kinderen goed opgevoed. À la fin du temps, in de eindtijd, les femmes modèles, ce ne sont pas ce qu'on nous a parlé, les Brésiliens, les rouges à lèvres, mais des femmes qui sont capables d'éduquer les enfants, des femmes qui sont capables de révéler à leurs enfants ce qu'ils sont, ce qu'ils seront. La Bible me dit, cette fille, elle a pris aussi le risque. Donc, famille Moïse, faisait un risque. À la mine de Konaï, non, papa na bango na maman na bango bazaki bato on a besoin à fin de temps. Mais les jeunes aujourd'hui à l'église manquent de sagesse. Les jeunes aujourd'hui à l'église manquent de la façon d'être. Mais c'est aussi à cause de ceux qui sont à la maison. Odakisaka bango bonzambe malamu te. Wana église se souffrir. Alléluia. Baba kosela ba pasteur. Otala ba ucha banda. Cette fille est la sœur de Moïse. La Bible dit celle qui est partie. Et je ne suis pas sûr que c'est sa mère qui l'a envoyée. En ik weet niet of de moeder degene was die mede was. Je bent dus je moet jullie kinderen laten zien dat zelfverstage, dat ze stil misschien snoepen te kopen. Laat jullie kinderen zien. Vous n'apprenez pas à vos enfants Als jullie kinderen niet laten zien om de schoonheid te nemen,
van uzelf, dan zullen ze een probleem hebben met de gemeente. Si aujourd'hui les jeunes ne peuvent pas donner la dîme. Als vandaag de jongeren geen Si aujourd'hui les jeunes ne peuvent pas. als de jongeren vandaag, Vous avez vu l'offrande tout à l'heure. heb je nog gezien? Combien de jeunes sont passés? Hoeveel jongeren zijn er voor gekomen? Nanda wa yekula te. Thuis oefenen ze dat niet. Nanda wa yekula te. Ze leren dat niet thuis. Si wa yekula ko nanda. Als ze het thuis Nanda ba hadden sa geleerd, yeti hadden ze daar zouden ze Mama, moeder als Mirjam. Die moeder had Mirjam gestuurd. Hoe ze tegen haar zegt en vandaag. Oh, was de kleine man daar goed? Oh, maar zeker juist. Jullie jonge dames van vandaag. Wij zijn opgegroeid met slaapvingertoppen. Je zou denken dat ik chocolade heb. Maar het is omdat ik werk. Ik zeg heel veel jonge dames van vandaag ze hebben lichte handen, 17 jaar. Ze hebben zitten de huishoudelijke hulp is. 20 jaar weten dit hoe te wassen hun kleren. Al hun kleren gaan de wasmachine. Maar zelfs in de machine. Het is ook de moeder. Die kinderen daar. En jullie sturen die meiden naar de kerk. Halleluja. Aujourd'hui, je vais parler à une femme modèle. Vandaag wil ik spreken tot de vrouwelijke La model. Bible dit Myriam est partie. De Bijbel zegt Mirjam ging heen. Atali. Ze keek. Na ma yeli mwa la kisaki. Met de kennis die de moeder had gegeven. Habité. Ze zei nee. Na beta bali moko awa. Ik ga je niet schoppen. Want anders zal mijn broertje doodgaan. Na mkaka ba simi ndeko na ye. En toen ze de man vasthielden, kwam ze naar voren. Aye. Ze kwam naar voren. Abi obolu ka mutu. Ze zegt zoeken jullie Je iemand. bent normaal la fille de femme. Mutu ka ba mkaka nzamba ota. Het zijn gewoon dingen waar we gewoon achter is. Sa ba muna no ba zoba. Hij zei niet maar omdat die Heer haar wijs nog heeft gekomen. Ze zegt, hij zou de wijsheid stelen in deze tijd. Hij zou de wijsheid van jullie vijand stelen. De persoon die jouw leven troost. Omdat de Heer staat in 2017. Pour amener sa perfection dans ta vie. Om de perfectie te brengen in jouw leven. Hij zou de kennis van die persoon nemen. En die persoon niet zelfs vergeten. Dat ze de einde jouw vader. En hij zou verhalen verklappen aan jou. En Mirjam die komt door de dag van vader en zei van moet ik iemand voor je zoeken? En ze nam iemand. En ze speelde mee. En ze speelde mee. En het speelde net zo. En wat het in deze tijd. Het is een persoon die bepaalde dingen strategieën proberen. De dingen wat jij doet. En je krijgt op de rug. En het is een tijd dat je moet geven en ook terug moet krijgen. De Bijbel zegt ze ging heen. En ze ging om Mozes. Het was de tijd van God in die tijd. Als Mozes was opgeroepen als baby naar huis van Farao, zou hij niet weten dat hij besneden moest worden. Zou hij niet weten bepaalde wetten wat was in zijn huis. De Bijbel verklaart het mij. Jezus. Hij groeide op en sagesse. in wijsheid. Mozes. Toen hij wijsheid kreeg, toen werd hij een mens. Dieu ne peut pas laisser qu'un Moïse, un futur libérateur, om uit zijn huis te gaan. Jij bent uit de huis van je moeder en van een unieke persoon. Je moet je terugkeren, zodat je naar geen mens meer uit de huis gaan zodat je mens bent. Als geen mens Alléluia. Daarom jullie zien mij, jullie begrijpen niet. Ook al komt in de avond, ook al komt in de middag. Ik ben daar. Ik ga naar huis van mijn vader. Maar ik moet dingen doen buiten. Ik ga niet eerder naar buiten. De Bijbel zegt toen Mozes een persoon was, een mens, hebben ze hem teruggebracht. Maar als hij eerder ging, de basis, wat je krijgt in de huis van je ouders. En wat je krijgt in het geloof van de christen. Hij was een Jood. Hij kon niet de basis geven van de mensen van de Farao. Hij geliefde God. Hij weet God. Hij weet de plan en leven van de persoon. Hij weet in die familie groeide zo op. Op een bepaald moment groeide Mozes op. En hij begreep bepaalde dingen. En hij zegt nu. Toen ik 1 jaar was van deze leeftijd. Ze hebben tegen mij gezegd. Weet je, als je die verhaal niet goed leest. Voordat je gelooft. Mozes kende zijn moeder niet. Mozes kende zijn moeder niet. Hij kende zijn moeder niet. Want hij was degene die werd gevoed en daarna teruggebracht naar zijn moeder. La Bible dit. De Bijbel zegt, hij groeide op. Abimi. Hij ging uit. Accueilli. Hij ging heen. Parce qu'il était coquille. Want de tijd was Mais la Bible ajoute une chose. Maar de Bijbel voegt iets Comme il ne bij. savait pas parler, Zo omdat hij niet wist te Dieu spreken. ajoute son Die frère. Heer die heeft bijgevoegd zijn moeder. Son frère là c'est qui? Zijn broer was Aaron. wie?
de la même femme. Van dezelfde vrouw. Une femme. Een vrouw. Qui risque. Die de risque Une femme. Een vrouw. Die niet de wetten van Farao mag overleiden. Ze heeft 3 kinderen gemaakt. Bevrijden. Prophétesse. Een profetesse. Avec un sacrificateur. En een hoogpriester. Parce qu'à la fin de la temps. Moi, si mon téléphone pour mon vrouwelijke model. C'est bon. Deze kind is goed. Maar de moeder van Mozes. Alle 3 kinderen. Heeft ze jij geeft je alleen maar jouw kinderen opvoeding. En de andere kinderen houden voor de Bijbel. Andere kinderen houden niet van de kerk. Maar alleen maar die persoon die houdt van de dingen van de Heer. Want dan ben je mislukt. Dan heb je mislukt. Dan heb je mislukt. La Bible me dit. De Bijbel zegt 3 enfants. 3 kinderen. De même ventre. Uit 1 baarmoeder. De andere. La prophétesse. De profetesse. De andere. Was een hoogpriester. Bien-aimé, on s'est pas parmi tes enfants. Het is niemand die 0 gegeven. De kinderen die je hebt, als je 4 hebt gemaakt, de Bijbel zegt uit 2 naties. Les enfants que tu as, ce sont des nations. De kinderen die je hebt zijn naties. Ils ne sont pas des personnes. Het zijn niet zomaar Le moment où nous personen. servons un Dieu anormal. Wij Nous zien servons de un Dieu misschien surnaturel. Tu ne peux pas voir les enfants naturels à la maison. Il faut que tes enfants soient surnaturels. Faire l'éducation de façon surnaturelle. Faire les études de façon surnaturelle. Faire le ministère de façon surnaturelle. Alléluia. Mais cette femme, Deze vrouw, elle a bien éduqué ses enfants. had haar kinderen Et goed regardez leur façon de Ze ministrer. keek naar de manier van bediening. Mozes had een goede bediening. Aaron a bien ministré. Aaron had een C'est goede vrai. bediening. Het Dieu is était là goed. le centre De des Heer die was daar, Mais la hij had base, geweest. Maar de basis, c'était une femme modèle. het was een vrouwelijke model. Jochebed. Je me suis dit en ces temps de la femme. Ik wil het Parce weer que uitleggen. probablement. Dat Jochebed Écoutez, il y a des femmes, jusqu'aujourd'hui, Als van qui jou n'ont pas d'enfants. geen kinderen hebben. Appelle ça peu bon. Ze hebben Papa geen est en kinderen. mairie. Ze zijn Yo, getrouwd. no, papa est en mairie. Jij vindt het is goed. Die Je papa doet est het en voor een mairie. wet. Maar die vrouw die kindloos is. Maar die zijn gehuwd voor een wet. Maar die kunnen geen kinderen krijgen. Mais on ne m'a pas péché trop. Maar de Heer heeft jou 3 gegeven. Heeft jou 2 gegeven. Heeft jou 5 gegeven. En je zegt nee. Ja, kan c'est pas la maman Nzambe. Oh, die zus, hè? Oh, die is een kind van Europa. Oh, een kind van Europa bestaat niet. Oh, je bent een kind van God. Oh, je bent een kind van Europa. Oh, jouw kind is niet een kind van Europa. Alléluia. Zo nu moi non c'est la bonne apôtre. Als je vindt dat een kind van kind van Europa is, dan is dat zelf voor. Dan doe je zelf voor. De Bijbel zegt Mozes was een leider. Hij komt van zijn ouders. Cette femme Jochebed. Deze vrouw, Jochebed. Het zijn vrouwen die we nodig hebben in deze tijd. Jouw kinderen kunnen alleen maar spaghetti maken. Zijn ze Congolese? Zijn ze Angolese? Eten ze geen kalulu? Maar dit is Angolees. En opeens gaan ze mama nu naar de kalulu eten. En dan gaan ze hun moeder roepen, moeder, kom voor me koken. En dan gaat moeder die komen, moeder, en jouw kind die kan geen voedsel maken. En opeens ga je bezoeken vinden. Je kind gaat huur met de Congolese die maar pot toe houdt. Dit zijn de dingen wat jij je kind laat zien in deze tijd. En dat is de dingen waar de kind gaat meenemen in de kerk. C'est que nos enfants sont à la maison, c'est ceux qui sont à l'église. Wat onze kinderen zijn in de Vous donnez du travail au pasteur. Au église, on est à ma baie. Oh, die kerk is slecht. Oh, ma pasteur, on va à leur côté. Oh, die bureaus zijn slecht. Maar wat hebben jullie zelf gedaan? Jullie hebben begonnen, on va pas Jullie zijn met die kinderen begonnen. Jullie hebben begonnen pendant âge à 2 ans. Jullie sont begonnen pendant 17 ans. Wij hebben C'est pas moi qui vais dire que je passe même à y bail. Wij hebben heel veel Alléluia. On va gagner. Mais je parle en termes de femme modèle. La femme modèle doit commencer. C'est toi qui dois aider tes enfants. En jij bent degene die jouw kinderen jouw kinderen hebben niet deze manier. Ze hebben nu de manier overgenomen van andere mensen. Oh, mijn kinderen, ze nemen niet als Afrikaanse kinderen. En wat een kerk van Afrikaanse oh, de randen moet niet zeggen. Oh, en de randen, dan heeft er geen kinderen gekomen. Maar sommige mensen, als je een randen hebt, gaat niet door. Ja, niet, ik heb precies maar die randen. Maar dit is in plaats met randen, dit wat je hebt gerondeld. Je moet markeren. En die persoon heeft ook gestopt. Laat mensen rondelen. Yes, of je is gerondeld. Je mag gerondeld, je mag gerondeld over jou. We komen naar de kerk van Afrika. We komen naar de kerk van Afrika.
Als ze komt hier lopen. Halleluja. Als een blanke komt naar de kerk en Afrikaans zegt het verbaast mij. Je zou een moeder zien. Die zegt tegen de kinderen. Oh, mijn kinderen gaan naar de Afrikaanse kerk. Wat is de reden? Het is niet een spirituele reden. Als het een spirituele reden is. Oh, ik denk van, ik begrijp het. Maar de reden, Afrikanen, die rotten dat. Het vraagt niet te zingen. We zullen geld vragen. We zullen geld vragen. En dan zal je arm zijn. De Bijbel zegt, degene die helpen bevallen, die zal arm zijn. Maar degene die geeft, die zal rijk worden. En daarom komt er veel vragen van de Alléluia. La femme Jocobed. C'est la femme bonheur en ce temps de la femme. Het is een vrouw die haar moeder die haar kind opvoedt. Want die zeggen die mogen niet echt van jij voedt je kind om voetballer te worden. Om een sterk te zijn. En deze is het sterk dat de pastoren roepen voor u te bidden. Hebben jullie gezien? President Trump is president. Maar als je wil dat je kind staat, een ster wordt, dan zou je op een dag een pastor nodig hebben. Dat is het woord van God. Ces enfants étaient éduqués. Deze kinderen waren opgevoed. En toen ze werden opgevoed, de Bijbel zegt, die zou de tak kennen als een vrucht. We hebben de vrucht gezien. We hebben de mannen van God gezien. Laat die Heer aan de steeds. Laat die Heer aan die de kerk Alléluia. Oh non, mais ça les individus qu'on fait. Oui, de heil is individueel. Nee, dat is forse dat is maar je zegt die dat zou je voelen. Door wie ze kunnen ons aan mee. Je zou kunnen godheid. Je zijn er tijd gekomen. Jezus komt bij ons tot terug. Als jij je kind door de tijd lijkt om te begrijpen, dan zou je op een gegeven moment begrijpen en oplossen dat de kinderen doodgaan. Er was een kind die aan het doodgaan was. En ik ben doodgegaan door jou. En die moeder zegt, hoezo dan? Omdat jij hem dit laten zien. Ik ben een dief geworden omdat jij hem laten zien. Een moeder, jouw kind, die zou je niet. En wanneer je zegt, mijn kind zou verbranden. Of mijn kind zou verbranden. Of mijn kind zou verbranden. En wanneer die kind opeens zou worden, de Afrikanen, is al die tijd heb ik het er niet aan gedaan. Dat het kind jou veroordeelt. Parce que tu sais que tes enfants ne sont pas n'importe quel enfant. Jij weet dat jouw kinderen niet zomaar bepaalde kinderen zijn. Il avait dit Moïse encore. Mozes nogmaals. Dans son histoire. In zijn verhaal. Une autre femme apparaît. En er komt een andere vrouw. Moïse had een basoba kaka. Mozes was alleen maar persoon die werd gered. Hij werd alles gered. Il faut que Babi qui ça est. Nanani. Bij wie? Moi c'est moi dans modèle. Een vrouw die model is. Alléluia. La Bible me dit Moïse. De Bijbel zegt Mozes. La vita mola tamula. Hoe hij liep. Hij kwam een vrouw tegen. Hij kwam een vrouw tegen van de gasten. En die vrouw polemiek in de familie. Als jij gehuurd zou zijn in alle mensen, maar Sephora, zij, niks. Niks. Zij is verbuiten. We kunnen haar niet huren. Maar ze wisten niet dat die vrouw daar, die vrouw, op de dag, dat hun lijf de vrouw model van geheid. Het zijn vrouwen die mensen redden. Alléluia. Mensen die leiders die gaan eronder. En waarom moest Mozes gaan? De Bijbel zegt, gedurende het aan het wandelen waren. Nani atakaki? Die doen hem aan. Babijin ataka. Niet zomaar een aanval. Er is niemand die zijn fijn een persoon die heeft aangevallen. Een persoon die wordt verkozen. Die heeft aangevallen. Hoeveel Mozes vandaag hier zijn aangevallen? Hoeveel? Die problemen waren begonnen toen hij werd geboren. Zijn familie die hadden al gezegd, zijn familie die hadden gezegd, maar die zal niet werken voor de Heer. Oh, de Heer heeft gestemd. Oh, de Heer heeft aan Jezus gekomen. Hij is gegroeid. En hij kwam op een probleem tegen. En het probleem zegt, toen hij woonde met de Heer. En waarom had de Heer hem aangevallen? Dat weten we niet. Maar de Bijbel zegt een vrouw. Een opgewekt. Een vrouw. Attentief. Een vrouw. Courageuse. Een femme. Een vrouw. Snel. Rapide. En die zei wie?
Deze man. Hij heeft een probleem. Deze man. Hij is niet van de wereld. Niet van de wereld, maar van même ta façon d'intercéder pour ton Moïse. La manier van bidden voor Mozes. Mais aujourd'hui, les femmes d'aujourd'hui, Maar de vrouwen van vandaag. Ze zijn daar. Ze hebben gevonden. Oh, niet meer die zijn aan het zijn. Maar ok, on est la femme de Dieu. Cette femme est ze had een steen opgeraapt. Bien aimé, mon m'intéresse à qui était. Niet een man in de maar Mozes c'est pas dans la position ni op wat voor positie was. Maar de vrouw die pakte de steen op. Azor-moi. En snap maar dat Basi modèle. de vrouw nog Baye bisa bangote. Baye bido nzambe. Baye makambo nzambe. Baye biso mwasi ataka. Ikoza na couronne. C'est vrai, c'est la couronne. On va bien sur la connaissance. C'est quoi la connaissance? Moïse nous va pona. Moïse nous va peka. Moïse nous va souka puta. Moïse nous va pesa ndete. Aye va kite. Osa na ki. Emo wa kobosa na. Yone koyeba. Yone koyeba. Bana ya baba lisone bana uteka mama na bango. Bana ko bela na papa pamba. Bana wa peka kuka lobi. Ote mo bana loza bana ye. Azaka kuka lobi. Mama wa kuka kusaka ye. Yone so bani. E kuka mo se komana ta oyo. Oyo ko mo bini saye. Yene be. Oyo kisa no to na kama pamba pamba. Alléluia. La Bible me dit. Moïse. Moses. I was a person that de angst van Farao. Maar de angst van deze keer. Alléluia. En de angst van deze keer moest hij sterven. De eerste aanval was alleen maar op een persoon. Waarom moet hij koning zijn? Waarom moeten de Israëlieten regeren? Maar aan deze tijd moest hij koning zijn. Daarom zeg ik het op vrouw vandaag. Nous avons besoin de Sephora. We hebben Sephora's nodig. Des femmes qui savent voir. Een vrouw die ziet, die zullen weten. Van hé, mijn man is een man van God. Maar deze dagen voel ik hem net als... Il ne faut pas passer le temps à continuer à sauver les futilités pendant qu'il est en train de mourir par la colère de Dieu. C'est une femme qui est courageuse. Het is een vrouw die moedig is. Mais c'est une femme qui est éveillée. Een vrouw die opgewekt Elle ne is. passe pas son temps à regarder. Pour déjà déjà. Maman Salomaki. Want die moeder Déjà quand elle a dit à Salomaki. Maman Salomaki. Die moeder had Cette esprit de Salomaki. Mais c'est quoi? Il pouvait t'icali. De aanval die was aangebleven. Jouw man. Est-ce que ton enfant? Est-ce que Moutou Yozane ou la Moïse Yozane? Moïse is niet bij Mozes is alleen maar jouw man. Peut-être ton enfant. Mozes kan ook jouw kind zijn. Tout le monde s'en va pour nous. Een persoon die God heeft gekozen. Un libérateur qui est en train de mourir. Parce que c'est pour un moko. Die niet opgewekt is. C'est pour un moko. Een chef. Prêtez attention. Die niet op Vous êtes en train de futilité. Je bent alleen maar bezig met dit. Je bent alleen maar bezig met dit. Mais tu ne sais pas Maar je weet niet quand un ballon, dat de aanval van nu is niet van Farao. Van dit keer. Het is voor de persoon die boven hem staat. En niemand kan boven hem staan. De Bijbel verklaart. Sephora zei, je bent voor mij een bloedbond. Mijn geliefde, weet jij wie jouw man is voor jou? Est-ce que Moïse nous en est Weet jij welke man, wat is voor Mozes? Mozes is voor jou. Maar Sephora had hem ontdekt. Donc il faut découvrir que jij moet ontdekken de Mozes die ik heb. Wie zijn ze? Sephora, de Bijbel zegt Sephora wist, jij voor mij. Jij bent mijn bloedman. Mijn geliefde, misschien ben je met iemand die weet wie je bent. Hoe is de man? Wat voor man is hij? Misschien dat je het niet weet. Je weet niet dat die moeder hoe hij zijn geboren. Andere mensen zijn geboren. Alle kinderen zijn geboren. Deze verhalen, je moet het weten over je man. Want je weet et qu'on peut sur la piste à l'oreille par rapport à l'homme à qui tu oses t'embler. En kan je misschien een bepaalde wijze geven? Als je weet hoe je weet hoe je vrouw geboren is, dan zal je een bepaalde idee krijgen. Alléluia. Soki pas la biso. Oye biso. Ye. Ye pas ba te ba fait
de famille. Had u toch alle feesten organiseren? Dan weet je van, oh, ze zullen feesten organiseren. Halleluja. Zo keer naar biso. Als je naar ons gaat en je vraagt. Oh, ja, dan gaan we naar Oh, zij was altijd alleen maar in de boek. Ze zeggen van, oh, voorliegen. Maar als die persoon rustig is, dan is die persoon dan weet je dus als je mij moet huwen, en wanneer zie ik ben rustig, dan moet zeggen van, die persoon is boos. Maar bepaalde boosheid, zeg je nee, maar normaal. Maar de boosheid is in het hart. Je moet weten. C'est voor haar wist. C'est voor haar wist van, oh, ik maar ik kom van maar ik moet weten. Jij weet alleen maar hoe kan ik koken. Jij weet alleen maar hoe kan ik koken. Jij weet alleen maar hoe Moussaka, maar jij weet van Moussaka. Maar je moet de dingen van God leren kennen. Je moet bepaalde dingen ontdekken. Als je met een persoon bent. Man, vrouw. Alles wat die persoon houdt. Je moet het leren. Et pour attirer vers lui. Et ça, le monde te prend nous autres. Als je de dingen maar ik praat over dingen wat er staan bepaalde mensen. Oh, die vergeet aan de wereld. En het zijn die dingen wat je houdt. Wanneer ze voetbal kijken. Ik heb met de persoon gelopen. En die zegt van, oh, mijn man die maakt wat boos op tv kijkt. Ik zeg, je maakt de saus. Ik zeg, koop popcorn. Ik zeg, koop koekjes. Wanneer hij ook aan het popcorn. Zeg popcorn. Alléluia. Alléluia. On va dans l'autre la Bible mingi. Attends, nous on t'a gâté. Attends, on va dans l'autre. Nous faisons la Bible. On fout. Là, on va au tani. On y est tout ici. On y a des décisions de choses. Amen. Pastor. C'est des femmes qui agissent rapidement. Après avoir connu les choses de Dieu. Après avoir connu son nom. Elle a réagi directement. À la qualité. Il met la danse sous le mais oh, ils attaquent à Moutouti. Dit is geen aanval voor de persoon. Dit is een aanval voor de persoon. Dus als je aan jezelf bent, oh, de school die spreekt mee met jou. Oh, je bent een vrouw, toch? De vrouwmodel die we nodig hebben. In deze tijd. Mensen reageren. Mensen die werken. Au départ. Weet jij in het begin? De Heer heeft een vrouw geschapen om een hulp te zijn. Toute femme ici présente. Elke vrouw hier aanwezig. Si tu n'es pas une aide à côté de ton homme. Als je geen hulp bent naast je man, dan ben je geen vrouw. Parce que on l'appelle femme parce que je le jour qu'il a vu son aide, dat wil zeggen, oh, nu dan. De dingen waar je wat moet zeggen, de dingen waar je wat moet doen. Je moet eerst een hulp zijn. En wanneer je hulp wordt, dus je spreekt. En toen hij zijn hulp had, zei hij, hoe mensen expres doen naar jou. Maar de dag dat jij een hulp zal zijn, dat is die dag dat die voren zullen uitkomen. De dingen wat zullen gebeuren. En jij zou niet eens begrijpen. Alléluia. Deze vrouw had de snelheid. Ze had meteen de voorhuid besneden. En de Bijbel zegt nogmaals, deze vrouw had détermination. Avec que na comprendre déjà gens mo na zana yi. And deze vrouw had déjà. Ik weet al. Mais ça is een femme modèle. Ze modèle à l'handicapé. Het is niet een vrouw modèle à handicapé. Het is niet zo'n vrouw modèle à
is de vrouwmodel Dat we zo van comprendre altijd. déjà. Dus jij begrijpt al. Alléluia. Halleluja. Les méditants à Cathy. De Bijbel zegt, we Maar zijn wie een moet dat stukje voor aan het snijden. consequenties? En kijk nu naar het gevolg. La Bible dit, et Dieu De Bijbel zegt, en God, fatigué Moïse. die heeft Mozes gelaten. Bien aimé, pour que un Moïse soit sauvé. Zoals een man als Mozes Pour que gered Dieu is. puisse relâcher un Moïse. Zodat Moïse pourra en paix. Zodat God een Mozes in alle Pour que rust tout kon laten. eux ont Moïse moko. Want een dood die Il volgt faut qu'il se Mozes. fera au hasard Maar er moest déterminé. een Sephora zijn die Nathan fait vastgesteld aujourd'hui on a besoin de is. In deze Sephora au hasard eindtijd déterminé. hebben we een Sephora On va nodig. aussi ensemble avec détermination. Die God dienen met On va dire que ça vasthoudendheid. c'est Dieu. Niet zeggen Ça van c'est dit la is God. volonté de Dat Dieu. is de wil van Je le God. ferai. Ik zal het doen. Avec courage. Met Elle moed. a dit, elle a fait. En deze vrouw En die Moïse deed a dit qui? het. En Mozes Vous die savez was genezen, die was gered. Weet waarom? Ce Moïse a Koufaki. Maar als Mozes dood zou gaan, Israël n'a qu'à Égypte. dan zou Israël in Egypte. Ce Moïse a Koufaki. Als Mozes dood zou Juda gaan, na Égypte. zou Juda in Ce Moïse Egypte. a Koufaki. Als Mozes dood zou Lévi na gaan, Égypte. Levi in Egypte. Ce Moïse a Als Mozes Koufaki. dood zou gaan, Mais et Bangaba oui mais la soukouna en Égypte. dan zullen ze heel lang duren. Mais regardez combien de Moïse meurt. Maar kijk hoe Mozes gestuurd is. Regardez combien les étoiles meurent. Maar kijk hoe de sterren Regardez sterven. comment nous perdons bien aimé, les choisis, les appelés de Dieu. Kijk hoe we de uitgeroepenen van de Heer Parce qu'il n'y a pas de femmes. Maar er zijn geen vrouwen die kunnen staan om actie Mais te la Bible dit la nemen. femme est Maar de sortie de Bijbel l'homme. zegt, de vrouw die komt uit een man. Je comprends que Sosa est Ik parfait. begrijp dat als je Parce onperfect qu'elle n'est bent, pas mauvaise, ne pas imparfait. het is om ergens omdat je man ook onperfect Comme is. ce moment, je l'appelle cet exemple à Dus l'autre. op een dag zijn mama Julie Als je farine bijvoorbeeld, à Sagni Servo, ze nam meel en ze ging het samenvoegen. après, En als je daarna farine à Makati. had ze een beetje meel genomen in het midden. Farine on a sim na lobo. Deze meel Nou, en dat deze is niet handen. koto. En ik kan Est-ce deze que handen bakuna oyo eza différent? zijn die smaken verschillend. Non, pour na ye. Waarom? Oh, ezalaki na loboko, on bakati Deze, wat ik hier eza heb, ndenge mona yo. Soko otali bien, Moïse ono ozalaka na ye, okokokana. Libandaka nde mutu, eza différent. Mais oyo azali, eza oyo ozali. Donc, mpona ye ndenge nokristi, oza ndenge ye azali. Po, la Bible me dit bazwaki yo kati na ye. Et la Bible me dit En de ceci, Bijbel zegt nu dan, Sephora abikisaki mobali. die had een man Mais je genezen. sais une chose, Ik weet één ding. mwasi nyonso aza modèle quelque Elke part. vrouw is een model Mais ergens. beaucoup de femmes, Heel veel nous avons vrouwen. vu dans la We Bible, hebben gezien in de ils ont Bijbel. été des modèles. Ze waren een model. Nous avons vu la femme de Pilate. We hebben de vrouw gezien van Voici la femme de la femme. De vrouw van La femme Eindelijk. modèle. De On va vrouw sauver model. le bon akanda En ensemble. die La mannen femme de dienen in de Pilate kwaadheid. De a vrouw van sauvé Pilatus. la colère de Dieu. Die had Pilatus Et c'est la colère à in het battre. gevaar van die Pour ce Heer. qu'on En met die ging pour voor les de décisions mensen. Maar als ze beslissing gaan nemen, dan zal ze Mais nous sterven. avons besoin de Claudia. Maar wij hebben La geen femme vrouw modèle nodig. va sauver De bakakanda vrouw ensemble. model On va sauver bakakanda ensemble. On va sauver bakakanda ensemble. On va sauver bakakanda ensemble. Mais on va pas basalaka. Wat families hebben gedaan. Balance bakoko basalaka. En dat de voor een Mais la Bible dit en Christ, toutes choses sont devenues nouvelles. Voici toutes choses anciennes sont passées. Et les rois de ces années ont effacé. Mais si comme un autre, comme un roi, kanda ensemble. Les hommes vont pas Pilate, kanda ensemble. Les hommes vont pas Moïse, parce que va Sephora dans la Claudia. Mais je veux qu'il Claudia une Sephora. Nous avons besoin de vous. Mais un homme, ayebi que moi si na ye, azobanga nzambe te. Oza Sephora mpona mwasi na yo papa. Oza Sephora mpona bana yo. Oza Sephora mpona bandeko na yo. Il ne s'agit pas seulement de Sephora ya mwasi. Parce que quelque part nous sommes l'église. La médecine, en l'homme, il y a l'imperfection. Mais en Christ, il y a la perfection. Alléluia. Vous savez, l'église est sortie de Christ. Si un homme, la femme était parfaite à cause de son nom, l'église est parfaite par rapport à Jésus. Mais je sais une chose, l'église selon le modèle de Dieu est parfaite. L'église est parfaite selon les hommes, mais selon Jésus, sa femme est parfaite. Selon Jésus, sa femme, elle doit être forte dans ce temps de la femme. Selon Jésus, sa femme doit avoir du courage. Alléluia. Selon Jésus, sa femme doit sauver les Moïse. Selon Jésus, l'église doit se lever. En ce temps de la fin, l'église doit rester là. Pour murmurer. Regardez le scandale à Pharaon. Mais il faut que l'église se lève. Parce que c'est la colère de Dieu. La Bible dit lorsqu'un fondement est renversé, quelque chose. Mais en ce temps de la fin, la Bible dit par fondement est renversé. On va sentir que circoncision est arrivée. Nathan de la fin va tomber. Et Dieu attend. Quand Nathan me dit déjà Nicolas Moïse Moroboé. Et Dieu attend que l'église puisse se lever. Alléluia.
Dieu accorde ton église à quelque chose. Parce que Moïse est venu à Okufa. Et nous savons que c'est Moïse a mis la place d'esclavage. Alléluia. Dieu voudra que Moïse. Qu'une église a retenu en soi ne serait-ce que Séphora. Qu'une église a retenu en soi ne serait-ce que Claudia. Parce que la temps de la fin, les gens n'ont pas de Pharaon. Qu'une église serait liée à Pilate, Keba, Zamazota et Samamakam. Alléluia. En ce temps de la fin, c'est le modèle là que nous avons besoin. Une église qui est modèle, une église qui a compris que c'est le temps d'agir. Ne pas laisser que l'ennemi attire à quand Nzambe agir. Parce que Dieu a sa juste. Il est temps, bien aimé, quand le fondement est renversé, un principe de responsabilité, il faut qu'il Séphora s'élève. Beaucoup de principes ne sont plus honorés dans les églises. Parce que tout n'est pas bien belé. Pas dans un où sont les Claudia? Alléluia. Mais maintenant, il faut qu'il Séphora me partait. Temps est coquille. Parce que les sans eau, ma carte comme une soupe. Mais maintenant, on dit que prier en eux, elle est là. Et comme il dit ça, Moïse, pour la carte à ma on dit que prier en eux, elle est là. Et comme ça, elle a été. Et tout, moko. Pilate moko a sa vertu. Parce qu'il y a des ennemis. Parce que l'église moko est ennemie à Rotterdam. Mangombe comme il est belé. Bateau qui est belé. Où est l'église qui est comme Séphora aujourd'hui? Où est le ministère qui est comme Claudia aujourd'hui? Pour avertir. En ces temps de la fin, nous avons besoin de gens qui avertissent. Des gens qui s'élèvent. Parce que le peuple est bougué. Des grandes journées, la délivrance, les 25, dans les 26 mars. Et pour cela, en guise de remerciement et de reconnaissance, nous avons voulu, en tant que femme modèle, vous faire venir avec tout le respect, enfin de vous remercier d'une manière. On passe à la musique. Bien, nous avons les seigneurs. Voilà. S'il vous plaît, vous saviez, chaque chose a toujours une source. Vous avez toujours entendu qu'il y a quelqu'un où à ça la maramouillon se s'embarrasse de vous, la pisso. Avec les top managers. Notre top manager, notre diacre religieux, s'il te plaît. Je dois donner plutôt aux gens. Voilà. Vous avez le nom en fait, ça ne comprend pas. Notre nom, merci. On va être très fort pour le peuple de Dieu, pour l'église de Christ. Et nous avons voulu juste vous remercier parce que quelqu'un qui pleure.
betaald. Iemand gestorven krijgt een bloem. Getrouwd bloem. Geboren. Ontdek de taal met deze bloem. Er zijn vele kleuren. Geel, oranje, paars. Als je de betekenis weet, dan is het God gezegend. Papa, vous restez. Vous répétez. Maman, ça fait. Maman, ça fait. Maman, les affaires, ça fait. Il va faire ça. Et nous avons voulu que notre pasteur, notre père puisse prier pour nous, pour les servants de Dieu, ceux-là qui ont intervenu ici, et bénir le peuple de Dieu. Et het volk van God zegenen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est un privilège. Het is een voorrecht. De genade die God ons heeft gedaan. Zodat we ons elkaar hier kunnen vinden. Ça fait 3 ans je travaille avec Pasteur Trésor dans Samuel dans le 3 jaar lang al werk ik met Pasteur Trésor bij Samuel Demo Ministries. Plusieurs années na ministère na Rotterdam. Meerdere jaren in de bediening in Rotterdam hier. Maintenant na Pasteur Trésor Rotterdam. Maar ik heb hem nog nooit horen preken. Ik heb niet eens een video van hem. Dus de eerste keer dat ik heb horen preken is vandaag. Amen. Amen. In de uitzending gaat zij presenteren. Nog nooit een uitzending gemaakt dat zij zit te preken. Maar een van de bezigheden van de bediening die God mij heeft gegeven. Misschien is het weinig. La restauration. Herstel. En de missie om iemands potentie te laten ontdekken. En dat mensen de talenten waarderen die zij hebben. Ik wil tegen iemand zeggen hier. De moeders, de vrouwen die hebben gepreekt hier. Het is geen doel dat zij de gelovigen van Pastor Sammy worden. Pastor Sammy heeft zelf geen gelovigen. Amen. Er is maar één zorg. Dat het lichaam van Christus wordt opgebouwd. Halleluja. Halleluja. Andere mensen zeggen van oké, misschien moet je wel de realiteit. Waarom er zijn ministries? Want dan zullen ze denken het is belangrijk om een kolom de realiteit groter te maken. Maar hier zit gewoon het belang van het lichaam van Christus buiten te gaan. Iemand te doen om kennen welke talenten zijn. Als ze talenten uitvoeren, dat de naam van Jezus verheven is. Voor de zij die hebben gepreekt. Ik ben gevleid door jullie kennis. Door jullie nederigheid. Hoe jullie dit thema uit kunnen buiten. Maar ik heb niemand pastor gemaakt. Ik heb niemand evangelist gemaakt. Ik heb gewoon voortgeduwd. De talenten die binnen in jullie zijn. Dat de wereld het nog eens ziet. Dat het volk van God het daarvan benut. Amen. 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 Nadat we hier afsluiten. Iedereen gaat onder de voeten van, aan de voeten van de pastor. Heeft iedereen dat gehad? 3 jaar geleden ging ik preken in Parijs. Diegene gaf een getuigenis. Ik begon te zingen, zei hij. Ik diende in de kerk. Maar de eerste die mij een microfoon geeft om te preken, was deze man. Daarna werden andere deuren geopend. Amen. Amen. In het kleine domein dat God ons geeft om te doen. Het staat ons toe om een talent aan te moedigen dat daar is. In de levensweg met God weet ik niet hoeveel mensen moeten verminderen. Wat ik alleen weet, hoe ik iemands goedheid, gelukheid kan bemoedigen.
Deux grandes journées. Deze 2 grote dagen konden niet slagen als de vrouwen niet hadden gebeden. De vrouwen die zichzelf niet hadden gegeven. Ik zie dienstknechten. Zij die hun bezigheden hebben afgedaan. 8 uur gaan beginnen ze binnen. Ze kwamen zich naar binnen. Met 1 doel. Dat deze dagen slagen. Zodat 1 iemand gezegend is. Amen. Amen. En tout cas de tout mon cœur. Met heel mijn hart. Dat de God zijn zegent. Eindig niet daar. Misschien deed je alleen voor de vrouwen. Maar morgen zal het ook de vrouwen zijn. Dat mannen zijn. We gaan door met bidden. We zijn in de eindtijd. Het is een voorrecht. Het is werkelijk een voorrecht. Een genade. Om de kinderen van God samen bijeen te zetten. Oh, amen. Amen. Alléluia. Het is een genade. Om de kinderen van God samen te zetten. Amen. Vanaf 2017. Vooral het is 2017. Het jaar waar vele mensen veel dingen hebben geprofiteerd. Maar Christus wil de kerk één zien. Amen. Amen. Er is veel te zeggen. Het gaat regelrecht naar mijn hart. Dat God je zegent. Heb je horen preken? Soms horen de vaders, de mannen die gewoon preken. Je hoort de moeders, de vrouwen de Bijbel uitleggen. Als mensen willen schreeuwen zijn van laat ze verder gaan. Je hoort de preek rustig aan. Maar het gaat regelrecht naar je hart toe. Yes.